onze roadtrip op de Brouwersdam. We gaan eerst ontbijten bij restaurant Brouwersdam. Ik heb een brekkie plate en Martine heeft een English breakfast. En dan gaan we zo door. Eet smakelijk! Nou, na ons ontbijtje lopen we nu in Zierikzee. We zouden eigenlijk gaan suppen. Daar is het een klein beetje slecht weer voor. Dus we lopen nu in Zierikzee, waar ik gelijk maar mijn artikel 10 keer winkelen in Zierikzee ga schrijven. We hebben al hele leuke pareltjes ontdekt. We gaan nu even foto's nemen. Even een foto aan het nemen van de fontein. Binnenkort komt het artikel online, maar wij gaan verder met onze roadtrip. En we gaan nog even ergens koffie drinken in Zierikzee en dan gaan we op weg naar Bruinisse. Wij zijn nu in de jachthaven van Bruinisse. De modernste jachthaven van Nederland. Ook de plek waar het FL Festival gaat plaatsvinden. Het Food and Lifestyle Festival. Op 9 september in Bruinisse. We zijn uitgenodigd om te komen lunchen bij Sailors Inn. En daar lopen we nu naartoe. Super gaaf restaurant. En een enorm tof uitzicht. Kijk, zien jullie die boot? Die wil ik wel hebben. We hebben goed weer. Wow! De vlieg bijna. Zomer in Zeeland. En dan vanuit Bruinisse zijn we nu op Walcheren aangekomen. Mijn hometown, homestuk, home ding, home deel van Zeeland. We zijn nu bij kaasboerderij Schellag en dan gaan we even langs de koeien. En we gaan even naar het winkeltje. Even het bedrijf laten zien aan Martine. Kijk, ik hou van koeien. Martine en ik slapen onze eerste nacht van deze roadtrip aan een strandappartement in Valkenisse. Een paar meter van het strand. Ik laat een klein beetje zien, maar er komt een aparte vlog van het strandappartement. Dan kun je het hele strandappartement zien. Zo ben ik verliefd op de brooddoos. En eigenlijk ook de kast die hier staat. En eigenlijk op het hele appartement zou je zo kunnen wonen. 2 vrouwen. 3 dagen en 2 nachten. Het is eigenlijk heel erg. Maar ja, heel erg tof hier. Toffe keuken. En ik wil even het uitzicht laten zien vanaf de slaapkamer. Pam pam. Hoe gaaf is dit? Ik ben verliefd. Oh, nog iets. Ik kan nog iets laten zien. Badkamer. Gave deuren. Yay! Een plek voor mijn glas wijn. En mijn telefoon. Daar lig ik vanavond. Kijk, hier slaap ik vannacht. En dit is mijn uitzicht. En ik ben heel blij. Want het bed ligt echt... Oh, dit is ook leuk. Dit bed ligt echt super lekker. Waarom stelt hij niet scherp? Stelt hij niet scherp? Dit bed ligt super lekker.
Goedemorgen. Ik ben helemaal vergeten de vlog gisteravond af te sluiten. Heerlijk gegeten bij de Boterkapel. Nou, zoals je ziet ben ik net wakker. Vandaag gaan we starten aan dag 2. Ik heb heerlijk geslapen. Beetje kort geslapen, want we lagen heel laat op bed. We hebben echt heel gezellig zitten kletsen nog gisteravond. We beginnen op Walcheren en toeren dan langzaam naar Zeeuws-Vlaanderen. Het belooft weer een hele mooie dag te worden. Qua weer belooft het een minder mooie dag te worden. Ik zie buiten dat het regent, maar dat mag de pret niet drukken.